Wij hebben aangegeven dat wij heel graag jullie actie willen ondersteunen. Om uit te dragen dat wij als voetbalclubs iedereen van harte welkom heten in de club. Dat we geen onderscheid willen maken. En dat we deze actie, Vaders en Moeders van Friesland, van harte ondersteunen. 12 voorzitters en bestuursleden van verschillende Friese voetbalclubs kwamen tongejoen bijeen om dit statement te maken. Dit dienen ze troch een Rijnbogenvlag te lezen op het veld van FC Burgum. Wij zijn een jonge club. Wij zijn fuseerd van U2 en een van onze belangrijkste kernwaarden is hart voor de club. En hart voor de sport en hart voor de omgeving. Dat zijn eigenlijk alle drie. En als nou juist naar het gedachtegoed van Vaders en Moeders van Friesland, dan past dat helemaal bij onze club. Wij hadden een regenboogvlag, hebben we inmiddels al zelf hingen. En dat is voor ons denk ik het allerbelangrijkste, dat wij nooit onderscheid maken willen in waastbest, worstdorst, maar dat iedereen in principe welkom is bij onze club. En er komt bij onze boerje, dat is natuurlijk het asielzoekerscentrum, het COA. Dus wij hebben al heel lang te maken met zeg maar, de inclusie van mensen uit een andere cultuur. En dat had tot op heden nog nooit dat probleem aan leidt. Maar dat moet wel constant aandacht hebben. En dat geldt dus uiteindelijk ook voor de LHBTI-groep. In totaal binnen er meer dan 50 voetbalclubs die de Rijnbogenvlag uithingen. Dat jouwt de initiatiefnemers een heel goed gevoel. Ik ben echt heel blij en heel gelukkig. En het is zo mooi dat we deze joen net een heel protte voorzitters of bestuursleden hebben. Maar de meesten die er nou binnen, uit heel Friesland die vertegenwoordigen de hele groep. En de sfeer is fantastisch, dat hij hem krijgt als jongen. En we zijn heel blij dat ze zo uw stiepje en het uitdragen willen. En ze zijn er heel serieus mee en daar word ik dus heel gelukkig van. Ik hoop dat mensen de drempel oerdwar te komen om inderdaad uit de kost te komen. Ik hoop dat andere mensen zeg maar, het makkelijk accepteren willen dat iemand toevallig op een andere geaardheid georiënteerd is. En dat we daar zeg maar, in de sport en gewoon in het maatschappelijk verkeer geen onderscheid maken. En als het zo is dat die regenboogvlag en het hengje van zijn regenboogvlag daar het verschil maken kan, dan is dat mooi. En dat is uiteindelijk ook waarom we daar gewoon volmondig ja in zijn. De moeders en vaders van Friesland zijn nog lang net klaar met de actie. 16 oktober dan komt dus de grote onthulling van hoeveel vlaggen hebben we. Elk aantal is mooi, maar wij willen heel graag minimaal over 100. Dat is gewoon het streefgetal. Alles is prima en prachtig, want alles helpt. Maar wij hopen echt dat we er ver boven komen.